De laatste weken hebben we de gelegenheid in veel mensen te doen. We hadden ons muziekfest hier in onze kolonie hier zo. En we rekenen erop dat we ongeveer bij 1000 mensen hebben wat er willen komen. En we willen niet zo weit oft. We zijn ziemlich krijg 1000 mensen wat die komen te horen nu op muziek wat we hadden eurer deze 14 weken heen. Maar wat er passieren deed is, wanneer je zo'n herd mensen hast, dan zijn er einfach mensen wat moeten doen. Du hast een eten wat je gemerkt, je moet alle uitgelegd, je moet alles, de mensen moeten het gegeven en zo'n zaken staat. En al die dingen wat er veel te lichten en alles wat ingesteld, dat alles kan flashen, dat alles kan kloppen, zoals het je hier deed. En dat meint zoveel als einige mensen zijn zo druk met doen, dat ze niet meer tijd om te schatzen wat er fehlt. En wanneer ons dit passiert, dan kunnen we ons wählen wat we met doen willen. We kunnen ons entweder zelfs bejammeren en zeggen, nou ja, Jana zaten er al aan de herken, wieso moet ik het wel doen? En dan kunnen we ons zo zeer bejammeren dat we worden anders boah. Oder we kunnen eraan denken wat Jezus die de Jünger leren deed. Ze weer een tijd, een paar van de Jünger, ihre Mutter kwamen naar Jezus en zeiden ze hadden een vrouw voor Jezus. Zij wil hier gaan dat Jezus würde het erlauben dat twee ziens worden aan de rechte en aan de linker zijde in den Himmelsthron bij Jezus zaten. Aber Jesus sagt zu uns, dass wir nicht verarmten wollen. Er ging sogar wieder und sagte, dass wenn wir in dieser Erdwelt so tun, als die Regierungswelten hier tun, dann müssen wir immer schaffen, dass wir euer sein wollen. Aber wenn wir wirklich wollen, euer sein sind, dann müssen wir einfach deiner wollen zu allen Menschen. Das ist Matthäus Kapitel 20, Vers 27. Dann weit ich von der Mutter sprechen. Wenn du die fängst, dass die Ferken bloß einfach das, was du dein die kostet nicht Schatz, was du alle Wege vergehen, den Lohn kennt. Jesus sagt, dass es besser zu tun, als die dein te worden. Jezus zei, wenn wir wollen euer sein, dann wollen wir erst mal alle Menschen kneif worden. Ich bin Redekopp für die Karte Andacht.